Dames en heren, jongens en meisjes. Het is 4:36 om precies te zijn. We zijn onderweg naar Carpool in Zaltbommel. Jullie denken, waarom is deze jongen weer zo vroeg in die auto, die gek? Nou, we gaan airsoften. Dus dat is wel even lekker content voor jullie vandaag, jongens. Dus ik hoop dat jullie er zin in hebben, dat jullie het leuk vinden. Als je het niet leuk vindt, dan ga ik het toch doen. En dan kijk je maar gewoon even lekker mee met mij. Dus, nou, daar gaan we. En Jordan gaat zo meteen alles even uitleggen, een beetje over het airsoft. Want Jordan is hier onze airsoft piel. En die heeft mij een beetje ermee ingetrokken. Met al die blaffers en alle dingen. Dus, ja. Joey vertelt er over meer over. Ik heb het pas 3 keer gedaan of zo. 2 keer sowieso met deze outfit, 1 keer daarvoor, dus 3 keer, ja. 3 keer serieus spelletje, want wij hebben het wel een keer op zo'n vakantieveiling dingetje gedaan. En dan heb je zo'n Abu wapen, dat is, ja, kansloos. Dat, nou, zien jullie zo. Jongens, we zitten in de auto bij oma Jordan, in het hoerenkastje. We zijn er al bijna. Ik heb even lekker mijn oogjes dicht gehad. Maar, Even bijna heel de rit zeker? Ja, bijna heel de rit dan, oké. Ja goed, soms hebben we dat even nodig. Wat is dit voor een gezellige Ja, ik zaak? weet niet, die Belg die weet niet waar hij heen wil, denk ik. Ja, of hij is bang dat hij zijn kraantje verliest onderweg. Ja, dat zal het. Maar goed, de asfalt is hier zo lekker. Nee, er is een weg hier, er staat een flitspaal. Nou, ik denk, als je hier, hoe hard mag je rijden? 30 zeker? Ja, 30. Ja, nou ja, 30. Een flitspaal voor 30 en dan een weg. Een weg? Die is al aangelegd voor de oorlog, denk ik. Ja, nou ja, misschien nog wel Nog eerder. nog eerder dan. Maar goed, wij gaan vandaag airsoften, maar kun jij eens even eigenlijk een klein beetje aan de mensen vertellen? Iets over airsoften. Want jij bent eigenlijk hier een beetje de aanstichter. Jordan kwam aan, hij zei, kijk wat ik nou gekocht heb, pik. Dus ik kijk, jongen, pakte die replica daar, maat. Want je mag niet noemen blaffen, hè. Maar het is echt net een replica. Maar het is een replica omdat het een 1-op-1 object is. Het is niet van echt te onderscheiden. Nee, als wij een overval gaan plegen, dan zien ze gewoon niet of het echt is of nep. Daarom noem je het een replica, ja. En airsoft is gewoon, ja, ik vind het zelf een hele leuke sport. En, ja, en het is ook gewoon een sport. Mensen denken allemaal, het is een hobby. Nee, het is echt een sport. Ja, het is een sport, want je doet een soort militaire simulatie, doe je. Ja. En dan moet je gewoon zorgen dat jij met jouw team de objecten haalt, zeg maar, de missies. En dat je een lekkere einde dag hebt. Het is wel, dat was wel grappig. Vorige keer had we toch die bom. Ja, met die bom, ja. Dat was wel leuk hoor, hé. Eerlijk is eerlijk, dat was echt wel grappig. Ja, maar dat was in... Dat was ook hier? Nee, dat was Baardenwijk. Nee, maar wij hebben hier de eerste keer hebben wij hier ook wat gedaan met een bom. Dat is zo'n fucking zware bom. Toen was de Aiton er nog. Ja, dat was met zo'n vliegtuigraket was dat. Ja, echt met zo'n die was echt zwaar. Ja, die was voor metaal. Dat was ook grappig. Dus dat is wel leuk. Dus jullie gaan zo meteen ons eens even in ons pakje zien. Ik ga eens even een pakje eisen. Even een pakje eisen. Vestje aan, wat jullie hebben al gezien. Even hoe de Jordan maar naar de kamer in kan slepen als ik down ga. Ja. Dus dat kan altijd. Dus dat doen we ook gewoon. Nou is die Max weer te bellen, die rijdt natuurlijk niet achter ons. Hoezo rij je zo? Komt hij aan. Yo! Yo! Hey, geen rare dingen zeggen, hè? We zitten hier te filmen, ja? Filmen? Ja. Maar ja, we moeten weer even eromheen, weet je wel, want anders staan daar die betonblokken weer. Ja, we zijn gewoon net aan naar links. Maar dat kan je zeggen, maar van die betonblokje. Ja. Ja. Hey, die heb ik al ook bij jou op de auto voor, hè? Ja, want jij zit hem er buiten, toch? Je hoort helemaal geen replica bij onze auto. Huh? Je hoort helemaal geen replica bij onze auto. Hij zegt joh. Nee, is goed, ja? We moeten Max Ik wacht zo wel even buiten het hek. Ja, nee, is goed. Jo. We moeten Max even morgens leren, jongens. Nee, dus dat is wel, het is een dure sport. Het is een dure sport, ja, dat wel. Ja, je kan het eigenlijk zo gek maken als je wil. Ja, natuurlijk. Je kan beginnen met een blaffertje. 200 euro. Ja, nog niet eens. Want als je kijkt op sommige
websites dingen, dan heb je al een klein N4'tje voor een paar tientjes. Zeg niet dat dat natuurlijk Goed is. levenslange garantie hebt, maar ja. Je kunt het zo gek maken als dat je zelf wil. Zo. En, ja. Jordan heeft best wel een wapenarsenaal thuis. Ja, dat is echt bijzonder gewoon. Hij kan, als er een zombie-apocalypse uitbreken en we zouden zo om kunnen toveren aan echte wapens, dan zijn we zo... Ja, maar een zombie heeft toch gewoon rot vlees, dus die kun je toch gewoon door zijn kopje heen morgen? Nou, ja, ik weet niet. Ik heb, Zo'n balletje, die kun je toch gewoon zijn kopje. nou, ik heb nog nooit een zombie in het echt gezien, dus ik heb... Ik ook niet. Maar hoef ook niet. Nou ja... Ah, ik wil de beste insteken, maar gewoon even nijven. Ja, nou, maar het is toch... nee, als het niet hoeft, dan hoeft het niet, zeg maar, Nee, dat is zombies zo. wel. Dus niet dat we nou de goden verzoeken voor een zombie-apocalypse of zo. Want het is nou niet dat ik echt een pistool heb, gewoon. En dan een t-shirt onder. Nee, natuurlijk niet. Ja, dat doe ik gisteren al, hoor. Nee, rot op man, ik heb het nou al warm. T-shirtje. Ik heb het nou gewoon al goed. Het nou al warm. Oei, ik heb het toch goed. Ik heb het niet warm, ik heb het goed. Ik denk dat het in juli warm was. Dat weet ik al zeker. Kijk hier. Had je fully loaded. Ja, hij heeft gewoon je hebt ook een kist gekocht hiervoor. Natuurlijk. Gewoon lekker werklaars aan. Dat heb Jordan gezegd, als je dan voor struik koopt, dan kun je enkel niet verzekeren. Wat zei hij? Als ik zeg, je moet een rol kopen. Met 1 keer de water en mijnen. Zeg ik 2 keer die enkel niet meer. Kijk, dat gaat natuurlijk niet op klompen. Ik ken mensen die zien hier klomp van hem. Dat hoor je zo aankomen. Wat kun je niet zien? Kijk hier. Ik kan het niet zo goed waarderen als ik dit doe zo. Goedemorgen. Morgen, Peter. Ik denk deze eraf halen. Wat? Liever een site, want die klopt niet helemaal. Deze? Ja. Hoezo? Hij heeft morgen de zie, maar dat is het ook wel. Denk ik. Morgen klopt niet, hè? Nou, Moet je straks testen. in mijn gevoel, vorige keer richtte die ook niet zo best. Maar een testje toch, hè? Ook wel eens testen. Kijk, kun je eens kennis zien wel. Hier in mijn riem, hier, glitterband, doe je zo. Kijk, zo omgooien. Glitterkant. En dan doe je zo. Glittertikken. Mag niet jongens, we mogen niet. Oh, met reden daar. Ik heb niks gezien. Wat? Wie is het oude? Jij de oude, hè? Normaal, ik moet eens even kijken. Kijk, ik heb hier lekker een brilletje op. Want jongens, doe dat niet, dan zien die mensen toch niks. Ja, jongen. Kijk maar, ja, daar zien ze wat van. We moeten airsoft met een gekeurde replica bril. Anders schieten ze je ogen eruit. En ik doe nu ook altijd een helm op, maar ik weet niet of ik dat deze keer doe. Maar het is wel handig voor jullie omdat jullie mee kunnen kijken dan. Hé hey, ouwe hoer, hier kan iets in. Wat? Ja. Ja, je hebt toch wel die goden gekocht. Bij die militaire pier, die militaire keul. Wat ben je aan het doen? Wat is dat? Is een site? Dan zet jij die iedere keer eraf. Ja, Daar klopt er toch nooit niks van? Klopt het dan of wat? Wat? Als je die site iedere keer eraf haalt of niet? Ja, dan moet er wel hetzelfde puntje in zitten. Ja, net of je dat weet. Dat weet ik niet. Weet jij het? Ik weet het niet. Als jij het niet weet, weet ik het ook niet. Kijk, en dit moet je ook opdoen, want pas. Hebben ze iemand, was dat bij jullie vrienden of wat? Ja, bij een van die andere jongens die er mee. Keel. Gewoon zo, tanden eruit gewoon. Hè? Dus deze doe je gewoon even op. Ik denk dat ik deze op doe, ik doe de bril op en voor de rest doe ik niet die helm op. Gewoon, ik heb geen zin in. Eigenlijk vandaag. Zo kun je het zien. Nou gaat het rood op. Dit is een beetje zo. En dan doe ik deze om. Deze moet dan om, want anders ben ik al bang dat de tanden eruit schieten. Jordan zegt altijd bij een mietje. Maar goed, ik ben liever een mietje als ik geen tanden meer heb. Dus gewoon loop je zo en een handschoen aan. Nou, dan zijn we klaar. Ja. Wat niet? Oh nee. Oh, hij moet zijn helm maar even op. Hoe noem je dat? Zijn paardenpilot. En dit ben ik zo. Dus we gaan ervoor. We gaan even brieven zeker, of niet? We gaan eerst die briefie. Moet de bril mee? Ja. We gaan even naar gang.
Dit staat op veel. Staat er wel op. Hey pik, maar het staat er wel op. Doe het. Die was wel iets te ver. Heel gek, hè? Ik hè? Fuck, wat moet hier? Hè? Wassen en rennen we daar. Tyfus, hè? Waar? Kan die of niet? Er ligt er één, zie ik. Ligt er eentje achter. Godverdomme is het heet. Heet. Vind je het niet heet? Ja, ja, ja. Ja, oh zo, gewoon loslaten. Ja, zo. Ja, dan kan je weggaan. Zo, ja. Als je hier van mij kijkt, zit er een sneak down in. Dat ding, daar Ja, hij moet bij een objectives, of we hebben drie punten en daar moet hij heen. Oké. Ja, dat. Heet. Oh fuck. Godverdomme jongens, zijn we daar. Godverdomme, die arm, ik voel niks meer joh. Ja, ja, zwaar valt mee. Als je hem een half uur lang wassen, dan op een gegeven moment... Jij wou die een beetje doen? Nee, ik krijg hem toe. Maar waar moet dat ding nou heen? Naar een blauwe vlag. We hebben 3 blauwe vlaggen in het hele veld. En daar lopen een roop... Nou, sowieso links. De Hoop vlag. En dan rooien. Wel voor mij. Die is gewoon open. We zijn geswitcht jongens, handgun. De computer bij. En we gaan pushen. Pushen to the limit. Doorkomen! Als je valt, maat, hé,
Weet dat je valt voor de content, hè? Ik sta je ook gewoon te filmen met mijn borst, hè? At this moment he knew, he fucked up. Waarom doe je nou ook zo moeilijk eigenlijk? Jij neemt ook de hele moeilijke weg op gewoon, hè? Jij deed gewoon voor de content, kun je gewoon eerlijk zeggen. Ben je af of niet? Nee, ik heb het over hem. Oh, dat is rood. Ja, hit. Fucking hell. Zet je accu oké? Dat op je rug zit. Die versie. Hit. Godverdomme. Maar ze gaat naar huis, jongens. Hij moet even naar, waar moet jij heen? Ik had al uit. Ga dan maar een beetje land. Dans klein zigeunermeisje, dans voor mij. Doe de zigeunerdans. Doe het. Nou ben je hit. Als je recht langs de boom kijkt, daar zit. Bij het huisje of wat? Ja, daarnaast. Links van. Je kunt hem zo, als je zo tussen daardoor door kijkt, kun je hem zien zitten. Ik zie hem. Ik zie hem vanaf hier. Ik zie die kop gewoon, maar ik kan dat niet raken. Yo, hit! Dan ben ik blij dat ik dat ding op mijn bek heb, zeg. Anders had hij nou mijn tanden eruit geschoten. Tyfus! Ja, hallo, je schoot precies op mijn bril, Eikel. Je schoot precies op mijn bril, dat doet erg zeer. Ja. Wat? Hoe is jouw hand met dat? Hallo! Ik wil wel even weg hier. Tyfus, hè.
Jan, dat ben ik. Ze komen eraan. Moeten we rennen of wat doen we? Moet ik het water bijhouden? Moet ik het bijhouden? Ja, anders zie je nou. Zo gaat het. Ik zag er iets lopen, Zo, de team is zo snel. En ik wil niet dat Max erop wordt. Hij is plat. En nou, van die wel. Ik heb hem op zijn aas geschoten. Ja, weet ik veel. Stop met mijn kont. Nou, ze doen we weer te zijn, motherfuckers of wat? Dus dat ze maar even bang zijn, hè? Let's go. Zo jongens, dat was leuk. Max is geraakt. Hier zo, kan je hier wat zien of niet? Ik kan het niet goed zien. Dat waar nog meer? Hier in je keel, gek. Hier zo. Hier. Oh. Is je rood of niet? Ja, doe eens even anders omdraaien. Nee, hier zo heen. Zo. Zo, en doe je pens zien? Hier? Hier nog wat ergens gekozen? Ja, hier is wel een rat. Oh ja, dat is een moederleuk. Hij is wel gehot. Dat is lekker. Hoe was het? Ja, klopt. 4 uur. Mooie tijd. Ik ben in het park heb vergeten dat hij aan stond. Dus, sorry maar goed. Klinkt hem toch wel redelijk vaak uit. Als er geen activiteiten waren. Was het. Ik ben blij dat het klaar is. Dus we hebben weer lekker gegeten, hè? Heerlijk. En oom Jan die had even lekker wat gekookt. Oom Jan en oom Peter. Oom Jan en oom Peter, dat was echt gezellig. Het was gezellig. Fijn dagje, die helemaal niet op mijn kop. Dat is echt goed voor mijn nekkie. Nou moet ik nog even iets verzinnen. Mijn rug een klein beetje kan. Sparren. Ja, dat. We hebben, de GoPro was echt leeg. Toen was het interessant, zeg maar, met het. Noem je het? Dat wij even gingen trainen. Dat had ik eigenlijk even moeten filmen. Dat was echt leuk. Die Jan die zat te pushen, jongen. Dat is echt wel leuk. Dus goed om te filmen. Ja, maar goed, dat is training. Ja. Dat doen wij dus af en toe in Geldermals. Ja, oké. En doe je dat dan echt met Jan alleen dan? Nee, met Jan en de jongens erbij. Nou, dat is wel leuk. Ik denk dat we daar als ik heen ga, en we lekker filmen. Ja goed, door de week zit weinig tijd erbij. Dus
Moeten we even kijken. Maar goed, we gaan het zien. We gaan lekker naar huis. En vanavond gaan we naar de stad met onze Dinfna. Dus misschien hebben jullie mee, misschien niet. Ik denk het niet, want ik kan weer niet filmen in het donker. Muziek, copyright, het hele pakket. Dus Je mag ook niet in iedere club filmen. nee, daarom. Dus dat is allemaal gezaaid. Dus was het gewoon weer. Als we thuis zijn, dan laten we jullie even weten. We gaan even lekker muziek aanzetten. Dan gaan we even helemaal door dat geluid. Oh, yo! Zo is het. Normaal kill. Kill die. Jongen, die jongen die produceert 126 decibel. Dat We is hebben een niet keer best, gemeten. We hebben een keer gemeten. En ik heb hem gewoon een keer wakker gemaakt met 126 decibel. hoor. Ja, in een... Gewoon in een hostel. In zijn oor. In een hostel waar andere mensen wonen, gewoon gek. In zijn oor. En hij zei tegen mij, jij krijgt mij niet wakker. Voor mij hebben we dit verhaal al verteld. Maar het is zo'n mooi verhaal. Het blijft gewoon goud. Ik zei tegen hem, John, let op, maak je wakker. En ik s'morgens ook naast zijn oor. En ik deed zo hard. Ja, echt zo. Goed. Hij is echt gewoon zo. Die mensen dat alsjeblieft niet aan. Nou, ik denk dit. Die mensen die worden doof. Ik wil wel eens weten hoe dat ze dit horen. Gewoon. Joh, Dus dit was het. Laat het eruit knippen, want die Knip het niet mensen die eruit. worden Dit is doof. echt goud gewoon. Dus niet je koptelefoon opdoen als je dit gehoord hebt. Ja, dan Je is het gaat al er te niet laat. zeggen dat er 4 minuten 10 iemand te staan is. Nou jongens, we gaan naar huis. Alles van me af en giet me vol. Want ik hou van het leven. Dan moet ik soms nog geven. Ik lag te slapen. Jordan zegt, kijk de uitzicht, motherfucker. Kijk, mijn wapen is van VR Herstel. Het is een Scar H. Dit is de fabriek dan als het goed is, toch of niet? Oude. De oude fabriek hiervan. Mijn handpistool is ook van VN Herstel. En het wapen ook. Dat is een Scar H. Geil. Leuk man. Dus het is hier in België geproduceerd. Belgische makelij. Plaatsje. Herstel. Ja, het is, de Scar H is eigenlijk, hoe dat die bij mij is die ook voor de helft. Dat is van de bovenkant van metaal, onderkant van plastic. Dat hebben ze gedaan omdat het een heel krachtig wapen is. Polymer. Polymer. Ja. Polymer. Dat hebben ze gedaan zodat je wel een heel krachtig wapen hebt, maar niet te zwaar is, zeg maar. Dat een Scar H is wel echt gewoon, Heavy. is wel heavy shit, zeg maar. Je hebt de Scar L, zeg maar, gewoon normaal. Light. Gewoon, ja. Light. Ja. Ja, eigenlijk wel, dat light en heavy. En dan heb je ook de Scar M, dat is de medium. Die is er ook nog, toch? Weet ik Voor mij wel. Dus je hebt Scar L, M en H. Ja, en dan heb je ook nog Scar veel te zwaar. Heb je ook nog. Dus de VZ is dat. Dus het is gewoon veel te zwaar. Dat moet je ook niet hebben. Ja, weet ik dat. Nee, maar dat, zo is het een beetje. Zo weten jullie het ook weer een klein beetje. Ik hoop dat jullie van genoten hebben. Dat jullie het leuk vonden. Laat het even weten in de comments of jullie het leuk vonden, ja of nee. Dat vind ik wel meer. Dus even jongens, we gaan even lekker even Starbucks halen. John even lekker een bakje koffie. Zo. Lekker. 2 uur gereden gek. Dus, En ik heb even geslapen veel. Laat die jongen even lekker eruit. Dus we hebben hem. Wat vind je dat ervan? doet hij nooit. Wat vind je ervan, Flap? Oh, vind die? Ja, ik vind hem wel lekker. Ik vind hem wel lekker. Ja. Die kunt toch mijn koffie vergeten, dus laat die jou even zien. Maar ik vind hem wel lekker. Die Frappuccino. Frappuccino karamelletje, lekker. Dan gaan we hier alweer eraf, of niet? Ja.